Bij Wetterhotel Oer het Hout in Grauw begint op dit stuit een inrimbijeenkomst over de opvang van goed 200 vluchtelingen. Van morgen is Oer het Hout 6 dagen lang een crisis-neetopvanglocatie. Voor u in Grauw is verslagjouwer Hajo Boortsma. Goeien, Hajo, hoe zocht die bijeenkomst eruit? Ja, het is wat een naaie vorm die nou broekt wordt bij de informatiebijeenkomsten. Het is net meer in een grote zeel, plenair om zo te zeggen. Nee, ze hebben kiezen voor heel iets kalig. Dus om tafeltjes praten met de vertegenwoordigers van onder andere het COA, van de politie en van de gemeente. En ik zelfs van Oer het Hout zelfs, ja, hoe die opvang de komende 6 dagen hier regelen wordt. En ja, benamelijk het iets kalig, zodat je even wat meer in contact komt met de mensen die toch nieuwsgierig binnen naar de informatie die ze hier krijgen. Ja. Ik zeg nog net gigantische drukte. Worden er wel een soort mensen verwachten? Ik heb een koffiekop gesteld. Er staan hier 40. Ik weet dat ze achter de bar nog wat staan hebben. Ja, verwacht je een soort mensen. Er zijn zo'n 1500 uitnodigen, 1500 gezin in Grauw. Dus een romme straal om Oer het Hout heen naam om mensen hierheen te hellen. Het is net heel duidelijk wat de verwachting is. Ze kunnen zelfs net een pielkop loeken. Ze zeggen van ja, het kind het tientallen worden, het kind er honderden worden. Ja, in Burgum, Jedder, een informatiebijeenkomst, hetzelfde wie is ongeveer. Ja, wat winder. Er kwamen een iets 80 ook. Dus ja, je weet het net. Nee. En dan wat de vluchtelingen zelf ombelangen, die komen morgen. Hoe is het met de laatste tarierings? Nou, ze zijn hier echt de laatste puntjes op de i aan het zetten. De catering, de hekniers, krijg even praat. Ja, hoeveel zoekers moet je hebben, Bikkelix? Hoeveel groenten moet er komen? Nou, dat zijn die laatste zaken die het regelen worden moeten. De kamers, die zijn al klaar. Het verslijne hostel, ja, is er op inrichten. Ik echt inrichten op hele grote groepen. Ze hebben wel vaker dat je grote groepen uit Duitsland komen, Squalen, Bikkelix. Dus ja, wat dat een keer, ben ze er klaar voor. De bar moet wel afgedekt worden, want ja, er wordt je bier tapt als je er geen vluchtelingen zitten. En dat past net heel bij deze doelgroep. Nee, zij is het. Hajo Boortsma. Dank.